Om de toegang tot het Brusselse gewest te verbeteren, stelt de Vlaamse regering voor om de ring breder te maken. De plannen achter dit onzalige scenario dreigen de Brusselse regio op termijn te overspoelen met massa's bijkomende vrachtwagens en auto's. Dat is slecht nieuws voor het klimaat en voor het verkeer dat volledig dreigt vast te lopen. Greenpeace ging steden verkennen die zwaar investeerden in hun multimodale mobiliteit. Door werk te maken van duurzame mobiliteit doen Bremen en Kopenhagen het klimaat een groot plezier zonder een rem te zetten op de economische ontwikkeling. De inwoners van de stad Bremen verplaatsen zich te voet, met de fiets, de tram of eventueel met de auto. Citizens in Bremen commute a lot by bike. We have 25% commuters by bike. We have a goal, a political goal, to achieve up to 30% of bikers. We have high amount of public transport users and a relatively low amount of commuters by car. Car sharing started as an idea in the early 90s. It developed quite well because people tend to use much less cars in the city. We regard ourselves as the German capital of car sharing. Today we have 7,000 participating people and we want to increase this share to 20,000 in the next years. Integration is the main characteristic of our transportation system, and this starts by planning. That means in former times traffic and transportation policies were very much oriented towards the car. We changed this fundamentally. From an economic point of view, what you need is a place where people like to live and like to go. And quality of life is not a soft factor anymore, it's a really hard factor. Er werden oplossingen gezocht, zodat werknemers met het openbaar vervoer naar hun werk kunnen. Omdat er minder parking nodig is, winnen ook de werkgevers erbij. Er wordt ook nagedacht over manieren om handelswaren die in de haven van Bremen toekomen gemakkelijk naar het centrum van de stad te vervoeren. Bremen is a knowledge-based city. We have a lot of universities here, and in so far research-intensive businesses and services are there, but at the same time we have a lot of industries. We are also going for green strategies there. Ook Kopenhagen zet in op de trajecten tussen het centrum en de rand van de stad. Kopenhagen wil graag een koolstofvrije stad worden tegen 2050. Met 37% pendelaars op de fiets lijkt de Deense hoofdstad op de goede weg. Men startte hier 20 jaar geleden al met na te denken over een groene mobiliteit. In the 70s, under 10% of the people in Copenhagen were using bikes today. But at that time, people began to feel that we don't want to transfer Copenhagen to a car city. And in the coming 20 years, they succeeded by getting biking up to about 30% of people going and work in the morning time. And today it is 40%. Nadat de fiets de macht heroverde op de auto, waren er nieuwe verkeersregels nodig. Op de kruispunten hebben fietsers voorrang. Met als doel 1 miljoen inwoners is 1 miljoen fietsers, kwamen overal in de stad fietspaden en fietsroutes. Dit kost ook veel minder dan bijvoorbeeld een nieuwe metrolijn. Langs de Norrebrogade, een van de invalswegen van Kopenhagen, hebben fietsers die aan 20 km per uur rijden altijd groen licht. De bedoeling is om ook zo'n groene golf te creëren op de andere 4 belangrijkste invalswegen. 2 bruggen die zijn voorbehouden aan voetgangers en fietsers werden gebouwd op strategische plaatsen in de stad en in de haven van Kopenhagen. From a cost-benefit perspective, how do you move a lot of people around in a big city with the least costs for the society? Then it's very, very cheap to invest in bicycle infrastructure.
1 kilometer of cycle track, for example, cost around 8 million Danish kroner, which is a bit similar to 1 million euros. Whereas, for example, 1 kilometer of metro costs 1 billion Danish kroner. So you get a lot of improvements for a relatively small amount of money. Zowel in Bremen als in Kopenhagen bestond er al een zekere traditie van openbaar vervoer en de fiets. Door volop op die duurzame verplaatsingen in te zetten, kunnen beide steden, met de steun van de bevolking, het autoverkeer steeds beter binnen de perken houden. When we make big projects where we really prioritize open space, as in a big traffic experiment where we take in car parking spaces and use them for wider cycle tracks, or when we close off roads for cars, of course we get a lot of complaints because people feel threatened on their personal mobility. So what we try to do is to prioritize in better ways. In beide steden was er een sterke politieke steun voor de plannen. Niet overal bestaat diezelfde bereidheid bij politici. Sometimes you need sticks and carrots. You need making public transportation systems more attractive, but at the same time making car traffic more unattractive. A lot of politicians fear this second element of the strategy, but you need both to make it really attractive. If you create different alternatives for transport, and one maybe takes 15 minutes from A to B, and it's cheap and it's comfortable, and the other one maybe takes 20 or 25 minutes and it's more expensive, then most people, whatever, I don't know, political background, whatever, would choose the easy and cheap one. Toch zijn er in Brussel en de Rand heel wat alternatieven mogelijk voor de verbreding van de ring.